We hebben in totaal 23 meerders die meedoen. En je ziet het is zuiver ballet. Dat een meerder beweegt. En het is hier soepele beweging die er maken. De Zwitser roer. Ja, zeker. Zwaar werk. Jij dat hè? Ja, zwaar werk. Er zit een lage gas op en ja, je moet nog een kras zetten om dat eruit te krijgen. Wij binnen hier in Nijvianne op het Flyelfeest van Oud en Nijvianne. En waar zo'n 2001 ik het Iepen Fries kampioenschap Seinemeer gewonnen. Dus hier is echt de crème de la crème van het meen. Ja, ik door te zeggen dat hier echt de top van Nederland aanwezig is. Ik denk dat sommigen zelfs haast wel beesten houden om maar meer te kennen. In plaats van andersom dat ze beesten gaan meer maken. Ik zie nog even de... Dit is pure zijn. Dit is pure meditatie. Ik al zweet je ervan, maar dat is beter dan een sportschool, vind ik wel. Maar gewoon meer, dan kijk ik heel wel. Nou, ben ik maar eens om mijn oors 5. Ga ik jongens om 4 uur op. Geen centje pijn, geen spierpijn en niks. Ik mag er aan zijn. Dus hij had vroeger tegen me zijn sjouw, toen kerst het lang krijgen of de sletten eruit krijgen, kreeg maar de zijne. Nou ja, de man direct in het ziekenhuis komt er weer uit. Ik stik hij moest zien. Ik heb de sletten eruit niet, hij zei vanken. Iemand die hoort erin, die shirt net. En iemand die langs me rent, die tinkt er net aan. Dus ik hier van niks die. Ja. Maar jou hebt het als echt als jong famke al geleerd? Ja. Hij is geen oren zijn, hè? En hij zijn kwam je net. Nee. Waar let jou nou op? Zorg altijd onder 2 als het erg goed meent is. Want op hetzelfde zijn er een plukken gas onder, maar dat is hier keurig gebeurd. Dus dit ziet er goed uit? Dit ziet er goed uit, ja. Doe je het nog wel eens? Jawel. Ik vind soms net dit en dan pak ik de zijne van de zolder en de steen aan de kant. Ja. Ja. Mag je het dan nog even doen? Ja, super vind ik dat. De finale gaat direct los, hè? De finale gaat los. Ja, het wordt nog spannend. En dat zie ik wel aan de meesten. Want ik wil ze heel erg ontspannen en aardig met elkaar om. Ze gaan allemaal voor de winst. Ja. En met de zijne meer dat maar ziet. En hij gaat nu al voor de prijs. En dan hier als vierde Franke Boustra. Die zat ik aan het begin zei hier al of jou een keer kampioen wist is. In die 14 jaar dat het Iepen Fries kampioenschap gewonnen werd. Je bent kapot, hè? Dat is net mijn dagelijks werk. Dit is de eerste keer dat je de finale haalt? Ja, dus dat is al van mij al toppie. En van mijn vrouw ook. Ja, doet me denken aan mijn paken, die er lang niet meer leeft. Gewoon een beetje ter eer betoon aan hem. Ja. Goeie. Waar ben je allemaal jongen gang? Nou, dat kost er wel leren aan. In de tuin jongen gang? Nee, praat maar even man. Ik moet even naar de winkel. Vrouw leidt in het ziekenhuis. Dat nog mag ik even nou wat. We gaan een uur waarnemen, hè? Even wat boodschapjes zou het hebben.
En dan onderwijs treffen je wat bekend en dan heet er even Ja, deze man die, is heel belangstellend. Die vraagt even hoe het met de vrouw is of zo wat hinnen. Ja, nou. En hij laat me wel eens schrikken. Met Jetta zo net. Oh, net? Ja. Toen laat me ook wel eens schrikken, hè? Ja, wat is eigen schuld, hè? Ja, dan fietst er wat buis langs en dan doet er heel voorzichtig. Weet je wat dat En dan waar is is, er hè? achter me en dan... Ja. Hij had een theorie over het trottoir. Hij fietst op het trottoir. Ja. Dat mag van hem net vanzelf, hè? Nee, maar wat zei je dan? Oh, weet ik niet meer. Nee, 5 tegels, dat is een... Ja, dat zeg ik dan maar wat, hè? Dan mag je erop fietsen, hè? Ik mag me toch verdedigen. Ja. Maar jij bent dus onderwijs naar het ziekenhuis? Nee, ik moet nog even naar de winkel, maar ik ga vanmiddag weer in de bus naar het ziekenhuis. Maar jouw vrouw die loopt dan in Ljout? Ja, die leidt op hartbewaking. Die is achter huis samen in een pats. In wat zaken. Samen, dat is correct, ja? Dit is de tweede keer in jaar tijd. Dat, ja. Maar hoe lijkt het nou? Het lijkt aardig knap, ja. Gaat de goede kant uit. Nou, wees je aan mijn beddenskip namens heer. Ja, dank u wel.